Boeten wordt nog altijd zocht door politie en je hoort het veteranen search team. Ze kwamen het gebied bij de Grutte Wiel nauwkeurig uit, om alles uit te sluiten. Maar de familie is zelfs op alle maat aan het ziekje. Ze vonden in de telefoon van Raymond de track and trace. Daar is te zien dat tussen 2 en 4 uur in de nacht van 30 november op 1 december de telefoon van Raymond in en om de Nijstad weer. De politie ziet het nou de traces nij. Daar ben we mee bezig om te zien. Er zit een track and trace op, die wordt inderdaad onderzocht. Ja, dat is een onderdeel van het onderzoek. Ja. Het is 14 dagen lien. Heb je hem dat al in het begin dien? Dat hebben we letter die en daar ben we nou mee bezig. Ja. Hoe kan dat nou pas dien wordt? Dat weet ik net. Dat is, op een gegeven moment is dat naar voren gebracht dat het een mogelijkheid is. Dus daarom doen we dat nou. Ja, het is de familie die dat naar voren bracht heeft. Ja, dat klopt. Ja. Bleef toch mijn vraag, hoe kan dat je als politie net dat net een van de eerste dingen is die je doggen. Sjen, welke paden het hier roen? Nou, het is een optie, dat wisten kennelijk onze meesten net die dat bezoeken hebben. Die wisten net dat er een track-and-trace systeem op dit telefoon zit. Dus vandaar dat we alsnog dat nou doen. Wat de conclusies binnen van de politie is afwachten. De ziektocht wordt hield hij dreger. Dan heb je nog het wetter, de speurhoen eindigen. Daar lees ik een soort skippen. Is daar onder ik jongen? Er is in ieder geval bij skippen zocht, maar we hebben net onder die skippen jongen. Want het is god zo mogelijk om al die skippen die er lezen om die te beschermen. Maar je kunt wel meestal eigenaars van skippen vrezen van, goh, toch eens een check. Ja, daarom vrees ik meestal, dat krijg ik wel zijn van mensen die in de binnenstad van jou het lezen. Zorg eens en check je hem skippen eens om te zien of er wat leidt of wat er net toe zit. De politie is met justitie in oorlog om te zien of het beelden vrij worden kunnen van het groepje jongeren dat met Raymond aan het praten is. Het blonde famke, dat van te zien is dat ze met Raymond praat, is nog altijd net voen.